Zo krijgt Sjeerd van Beckum van de mooie felicitaties op het gemeentehuis van Merum. Want je kan wel spreken van een promotie. Van een Lietse plattelandsgemeente met 10.000 inwoners naar de tweede gemeente van Friesland met goed 54.000 inwoners. Ja, dat wordt een hele verandering. Dat betekent dat mijn rol ook heel anders zal zijn. We hebben hier 55 formatieplaatsen, nou, daar over de 400. Een hele andere organisatie, maar dat is ook wat ik wil. Ik wil niet zeggen dat hetzelfde kun je nog een keer ergens anders doen. Nee, je wil groeien, ook persoonlijk groeien. Dus juist moment, juiste plek en ja, met een ziel en een hart die er al ligt. Het verheugt me als voorzitter van de Vertrouwenscommissie dat unaniem voorgedragen wordt. Het is de heer Sjeerd van Beckum. Na de politicus mij ondervinding Bert Middel kiest de gemeente die mij van Beckum nou bewust van een jonge, ambitieuze burgemeester. Fascineert niet Merum wie er beleidsmedewerker bij de VVD Tweede Kamerfractie en wethouder in de gemeente Berkel en Rodenrijs. In Smellingeland krijgt Van Beckum een duidelijke opdracht mee. Wij willen heel graag dat hij probeert Smellingeland economisch in elk geval hartstikke sterk te maken. Werkloosheid is hier heeg. Wij willen ook graag dat hij in de werkinleiding een rol speelt. Wil je Smellingeland gewoon gezond houden, enthousiast houden, wil je het hoge sociaal niveau handhaven, dan moet je gewoon de boer op. Met de omliggende gemeentes moet je echt goed werken aan het imago van het noorden om de bedrijvigheid hier te krijgen en te houden. Sjeerd van Beckum zal in september officieel geïnstalleerd worden in Smellingeland.